Terzijde van het voormalig filmhuis Cinemarienburg worden 24 nieuwe appartementen en een horecagelegenheid gebouwd. Dat zegt ontwikkelaar Ton Hendricks, die de grond bezit. Het is nog onduidelijk of de appartementen in de verhuur of de verkoop gaan. Huurprijzen zouden boven de €700 uitkomen en verkoopprijzen liggen rond de 140.000 à 150.000 euro. De appartementen komen pas na de bouw op de markt en worden uitgerust met een keuken en een badkamer. Voor het exploiteren van de horecagelegenheid is Hendricks nog in gesprek met mogelijke partners. Volg ons online via Facebook @AltijdN1. Op onze website n1.nl of via Twitter @AltijdN1. Want Nijmegen is altijd N1.